denk het grootste probleem is de uitvoeringscapaciteit van de overheid. Kijk, subsidies verstoren altijd de markt. En algemene subsidies komen niet altijd terecht bij de mensen die het hardst nodig hebben. Ik vind het natuurlijk prachtig als ik ook gebruik kan maken van gesubsidieerd stroom of ik een prijs betaal voor brandstof die onder de reële marktprijs ligt. Maar daarmee worden niet de mensen die juist subsidie nodig hebben geholpen en dan vindt er verspilling plaats. Dus we moeten op een verantwoordelijke, gestructureerde manier die subsidies afbouwen en tegelijkertijd de mensen die wel die ondersteuning nodig hebben, die niet in staat zijn om marktconforme prijzen te betalen voor goederen, diensten, dat we die op een andere manier steunen. We zien dat de overheid zoveel geld kwijt is aan subsidie, dat ze eigenlijk te weinig geld overhoudt om de gezondheidszorg adequaat te financieren, het onderwijs adequaat te financieren. Dus we zullen door die bittere pil heen moeten gaan. Dus het herstelprogramma heeft verschillende elementen. Een deel heeft te maken met het beheersen van de kosten van de overheid en de begroting weer op orde krijgen. En een ander deel heeft te maken met groei en ontwikkeling. Er zitten een heleboel goede elementen erin. En als we in staat zijn het herstelprogramma uit te voeren op het gewenste tempo en op de juiste manier, dan denk ik wel dat een goede bijdrage gaat leveren aan het komen uit deze crisis. Ik denk het grootste probleem is de uitvoeringscapaciteit van de overheid. Als hij dat daar niet versterkt, dan zal dat plan waarschijnlijk niet kunnen worden uitgevoerd. Ik denk ook dat een ander risico is het willen samenwerken en moeten samenwerken met de sociale partners. Zonder de steun van de sociale partners zal dit plan niet succesvol zijn. Maar nogmaals, als men in staat is 60-70% van het plan uit te voeren, zorg dat ze de juiste uitvoeringscapaciteit heeft en samenwerkt met de sociale partners, dan denken we wel dat dit een goed plan is.